Plysje rolt grote hemkwekerijen op. Er zitten al 100 op een tray, plantjes. En daar hebben we er tientallen van aangetroffen. Dus dat zijn toch echt duizenden plantjes. En wetenschap meert ik niesgos in rioolwetter. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Verskate grutte hemkwekerijen oprollen en treien vertochten die het onhouden binnen. Dat is Joert, de vangst bij een grutte politieactie in Friesland. Er binnen 12 locaties trozocht bij de actie. De haatvertocht is oppakt in zijn wemplak te Henne. Verstoppen in een boordhoes vonden de politie daar een hemkwekerij met stekjes die letter om koffieshops terugverkocht worden. In totaal binnen er duizenden hemplantjes in beslag nam. Met een strijdwaarde van 10.000 euro's. Behalve hier hebben we ook in een bedrijf in Heerenveen en in Leeuwarden iets aangetroffen. En met name zijn dat artikelen die gebruikt worden voor het laten groeien zeg maar, van de hennep. En ook de zogenaamde grow shops, waar dingen vandaan weer verhandeld werden. Op de Harkema werd een plantage van meer dan 2400 planten aangetroffen. En dan schokt dat en dan maak ik me zwaar ik wat dat betekent voor de veiligheid van al die woningen omheen. Brandveiligheid, maar dan moest ik net aan denken dat criminelen die komen zo om dat wordt mee te nemen. Naast de hemp had de politie Joertek beslaglijn op Jild en 6 auto's. De gemeente Ljouwert hier het huishoudboekje van 2018 goed op wadder. Met dank aan extra yield van het Rijk van jeugdzorg. Door die bijdrage valt de balans positief uit. Maar de financiële toekomst van de gemeente die is onwis. De uitgaven van de gemeente aan het sociaal domein bleven een pindepunt in de begrutting. Benamelijk de jeugdzorg kost het Ljouwert, liek als andere gemeenten, een soort yield. Het kabinet had nou wel voor een paar hier incidenteel yield doen, dus voor een paar van 2020 en 2021. Maar ja, als het probleem daarna teruggaat, dan is dat net genoeg. En dat betekent dat we daar nog in gesprek gaan met het Rijk. Als er net als hier structureel yield bijkomt van het Rijk, dan wordt de financiële situatie van de gemeente Ljouwert precair. Als dat uiteindelijk eruit komt, dan betekent dat wij op een andere manier dus begrutting roenmaatje zullen, want dat mag gewoon. En dat betekent dus dat er bezuinigen wordt op alles wat in de stad en wat in het dorpen bart. Maar nogmaals, dat is natuurlijk net de insteek. Wij vinden dat het probleem bij het Rijk ligt. Dat is ook de insteek van de VNG en de Orengemeente. Dus we moeten zien wat uw kabinet ermee doet richting hun begrutting voor 2020. Bij een volle bron in Drachten zijn vannacht 2 auto's volslijn uitbaand. De auto's die parkeerd onder Hagediek. Ze binnen alle gedachten in de bron stutsen. Want verderop in de buurt waar een jerrycan met bronbare vloeistof voen. Toch putten dicht te maken kon de bronwacht voorkomen dat diesel in het riool rinnen zou. De omjouwing is gezet en de politie had technisch onderzoek dien. De uitkomsten daarvan die zijn nog net bekend. Wetenschap Friesland wil weten hoeveel gniesgas of lachgas er vrijkomt bij het skeermaatjen van rioolwetter. Het staat daarom een proef op 2 locaties. Met hulp van een speciale sensor, die in het smarrige wetter hangt, wordt meten hoeveel gniesgas er uit het wetter komt. Dat is wichtig, want het zorgt voor volle meer milieuversmarging dan dat je verwacht seizoenen. Ja, lachgas is een heel sterke broeikasgas. Dat is 300 keer sterker als CO2. En dat komt in hele lichte concentraties vrij op een zuivering, maar dat kan dan toch een probleem wezen omdat het bijdraagt aan de klimaatverandering. De resultaten van de meting worden bijgehouden in een speciaal meetstation op de zuiveringen van de Jouwer en het Jereveen. Het wetenschap wil hoe het zien hier volslijn klimaatneutraal wezen en dan zal er dus geen gniesgas meer vrijkomen matten. In de proef gaat het alleen nog maar om het meten van het gas, maar daarna moeten er maatregels naar worden. En een van de opties zou wezen dat we de beluchting iets bijsturen kunnen, waar toch het zuiveringsproces beter gaat erin en waar toch uiteindelijk we ook een lagere emissie krijgen. Wetenschap Friesland loekt €48.000 uit voor het onderzoek. En dan krijg je nog het waar. Hier is Piet Paulusma. Laat ik beginnen miljoen en vannacht. Meer en meer opkledings. Vannacht zijn het zien de wal begraven. En restig waren zwak ontmatige wind uit het zuidelijke ruchtje. Morgen warmte 23 graden. De zinnen erbij. Wind eerst zuideest zwak of matig. En dan letter in de midden of in de joentijd en in de nacht een paar stevige rein- of tongerbuien. En dit wie Kijk op Friesland. Nog een hele gezellige jong.